Vandaag hebben we dus in deze maand in takkie mevrouw Harriet Bolassing Helstonen. Zij is dus van Purple Movement en ook Wispade in Aitan DNA lid. En dat is dan mevrouw Jennifer Vreedzaam, ook van Purple Movement. Goedemorgen en welkom. Ja, 25 februari, van tijd tot tijd vergeet men dat vooral vrouwen daar heel veel aan hebben gehad, mevrouw Bolassing. Klopt. Er zijn een heleboel vrouwen die in tijden van de revolutie natuurlijk hun ondersteuning hebben gegeven. We denken aan de gezusters Polak, mevrouw Rami Roberts. We hebben ook nog mevrouw Figueira gehad. We hebben Even Spieker, we hebben mevrouw Boys gehad, mevrouw Narendorp, mevrouw Dawson, maar niet te vergeten onze tante Wonnie Sjeukalam, mevrouw Clary Linger van der Siel. Dat zijn echt de stomfoto's geweest van de revolutie. Ja. De vrouwen die we hadden achter toen ook nog de 25 februari beweging. Ik weet niet meer wat er eerst was. Of het de 25 februari beweging was of het de standvaste beweging. Welke er eerst was. Nou, een heleboel dingen gingen gepaard met elkaar. Maar wat belangrijk is dat een heleboel vrouwen een geweldige bijdrage hebben geleverd. Maar ook de Nationale Vrouwenbeweging is in die periode ontstaan. En verder nog, u weet dat een van de geweldige dingen waar we trots op mogen zijn, is dat na de revolutie is in feite door de NDP-organisatie is eigenlijk een geweldige basis gelegd door de handelsonbekwaamheid van de vrouw door decreet, ik dacht C11, is natuurlijk voor de vrouwen, dat was het geweldigste, een van de geweldige dingen Junatori, die de revolutie met zich mee heeft gebracht. De generatie die de jaren 80 niet heeft meegemaakt, begrijpt het misschien ook niet zo goed van waarover wordt het gesproken, want toen hadden we de onbekwaamheid, je zou in je huis kunnen zitten en een maand tekenen en een associëren met vrouw, kinderen en al. Toch? Maar ik denk dat mevrouw Vreedzaam daar verder zou kunnen. Mevrouw Vreedzaam, men kan het nu niet bevatten, denk ik, dat er toen een regel was dat vrouwen eigenlijk zelfstandig hun zaken niet konden doen. Ja, dat is inderdaad zo, omdat u weet, de vrouwenrechten is altijd een issue geweest, decennia lang. En natuurlijk in Suriname was dat niet ongewoon dat vrouwen ook een achtergestelde positie hadden. En dat is een van de zaken, de handelsonbekwaamheid van de vrouw was een van echt de belemmeringen die eigenlijk in de sociaal-maatschappelijke situatie van ons land dat stagnerend was. Ja. En na 1980, na de revolutie, is dat ook een van de eerste zaken geweest dat is opgeheven. Heel belangrijk voor de vrouwenrechten. En mevrouw Bolassing zegt het, een van de belangrijke instituten ook in het symbool van de revolutie, als je bij het Pleins, bij de Riffelplein, is de vrouw eigenlijk het centrale punt. Vrouwen brengen zaken in beweging. We hebben net genoemd de 25 februari beweging, de standvaste. Allemaal vrouwen geweest die de beweging tot stand hebben gebracht. En dat we nu hier zijn ook, dat we binnen de 26, de NDP-fractie ook zoveel vrouwen hebben. Het is van ergens gekomen en gegroeid tot waar we nu zijn. Ja. En ik ben wat dat betreft heel trots dat wij ook de hele vrouwenbeweging op gang hebben gebracht. En dat we nu ook veel vrouwenrechten kunnen beleven. Ja. Toch wil ik een beetje dieper ingaan op dat van handelsonbekwaamheid van de vrouw toen. Als men bankzaken wilde doen of misschien andersoortige dingen. De vrouw was niet vrij daarin. Nee, de vrouw was helemaal niet vrij. Je mocht eigenlijk, als je was getrouwd, was je gebonden aan de man. Alles wat je deed, moest de man achter jou staan om de zaken te doen. En het heeft heel erg belemmerend gewerkt, omdat de vrouw als zelfstandige mens, zij kon geen zaken doen. Ook binnen de werkomgeving, vrouwen waren niet vrij om
we zagen ook bij de zwangerschapsverlof. Ja. Dus een heleboel zaken die de vrijheid van de vrouw, het recht van de vrouw als mens, helemaal, het was achter. Ja. Dus de vrouw had een achtergestelde positie. De vrouw had inderdaad een achtergestelde positie, maar met de 25 februari na de revolutie zijn er heleboel zaken betreffende de rechten van de vrouw inderdaad rechtgetrokken. En we staan nu ook nu op het punt, u weet, ik ben voorzitter van de commissie moederschapsverlof, dat is ook een van de rechten waar we naartoe gaan. Dus u ziet dat we in de tijd toch wel de positie van de vrouw, dat het veel verbeterd is geworden. Ja, het moet blijvend en worden vernieuwd, de verbeteringen moeten er blijven komen. Mevrouw Belasing, nu de organisatie Purple Movement, jullie zijn bezig en de dag van de vrouw nadert. Klopt. Ja, wat valt er te gebeuren? Oké. We zijn op weg naar 40 jaar revolutie, hè? Ja. En de organisatie Purple Movement is vanaf 2013 bezig. We zijn dus ergens aan de Kostenstraat begonnen in Resort Rainville. En we zijn nu bezig de zaak uit te bouwen. Wat hebben we gehad? We hebben activiteiten gehad in de veetunnel, in Combi, in de congreshal, waarbij we vrouwen uit de maatschappij aan het woord hebben gelaten. Die ondanks een situatie van HIV, brand, mishandeling, verkrachting, noem maar op, hun plek hebben gevonden in de maatschappij. Dat was zo'n 2 jaar terug. Mm-hmm. Het vorig jaar hebben we de vrouwelijke ondernemers op het, in de spotlight gebracht. En daar hadden we mevrouw Tanya van Wiuma Fusranang. Ja, Tanya Duasu. Juist. Die haar product heeft getoond, maar ook als motivational speaker heeft gediend om vrouwen te stimuleren om meer in de productie te gaan. Wat doet Purple Movement van het jaar? We slaan onze vleugels uit naar resorten en districten. We hebben Purple Movement Para, waar mevrouw Vreedzaam straks op in zal gaan. Die hebben een heel grote gezondheidsbeurs. De vrouwen vanuit Kommerwijnen, die hebben een hele grote braderie op Nieuw Amsterdam. In Rainville zijn er zeker in het resort zo'n 20 tot 30 vrouwen die taxichauffeurs zijn. En die hebben we ontdekt bij Tourtonne Taxi en ook nog andere taxi, kleine taxibedrijven. Die vrouwen gaan we een beetje in de bloemen zetten. Ja. Omgeving, Tourtonne Taxi, het wordt een street event. Dan hebben we onze sterke vrouwen in Pontbuiten die een braderie gaan organiseren, dans, zang, motivational talks enzovoorts. En ook de vrouwen van Flora, die te Ballona een grote activiteit hebben. Dit allemaal in het kader van de, vrouw. In feite moet je het zien als een soort alloco voor NDP en begin start, want wij stoppen niet meer. Ja. Er zal iedere maand een activiteit zijn landelijk. U moet weten dat er 62 resorten verspreid zijn over dit land. En wij zullen in alle resorten, dus inclusief de districten, activiteiten van Purple Movement ondernemen. Want de kracht van de vrouw is van eminent belang voor deze partij. Dus we zijn altijd betrokken, we zijn altijd, trouwens conform statuten ook, het staat er ook dat we inderdaad zo'n vrouwenplatform, het is in de statuten geregeld. Ja, het is in de statuten geregeld. We gaan naar mevrouw Jennifer Vreedzaam. Ja. Ik wil van u weten, hoe groot is dat aandeel van de vrouwen in Para voor de Nationale Democratische Partij? Nou, het aandeel is heel groot. U weet, de Nationale Democratische Partij is een beweging. En daarin centraal hoort de vrouw daarbij. Wij weten dat vrouwen een hele belangrijke rol speelt in het gezin, maar ook in de maatschappij. Zij zijn de stuwende kracht die een heleboel zaken in de omgeving, in het gezin, als het nou in een organisatie zit of nou in een bedrijf, zij zijn de stuwende kracht van die samenleving. En wij ondersteunen dat, de Nationale Democratische Partij. Zij steunen dat, zij ondersteunen dat, dat die beweging verder gaat. En dat we inderdaad de kracht van de vrouw, omdat we dat zichtbaar maken, dat het aangetoond wordt en dat we die ondersteunen. En in Para
in verband met ook de Purple Movement, wij zijn onderdeel van de Purple Movement. Een heel belangrijk aspect binnen de hele beweging en het centraal stellen van de vrouw is de gezondheid. De gezondheid van de vrouw is ook een fundamentele aspect binnen die hele beweging, want je moet gezond zijn. We willen ook dat de vrouwen gezond moeten zijn om al die movements te maken, om al die zaken te doen voor het gezin. In de organisatie, voor de omgeving, voor zijn relatie in die samenleving. Dus dat is heel belangrijk. Vandaar dat wij ook als thema hebben binnen Para. Dat zal een activiteit zijn, een event zijn, dat op Powakke zal plaatsvinden. En het thema is vrouwen en gezondheid. We vinden dat heel belangrijk. We zien in het hele proces nu, we komen uit een crisis, in het hele proces waar vrouwen het huishouding moeten doen, op de kinderen moeten letten, naar het werk moeten en alles moeten regelen, dat meestal gezondheid op de tweede plaats komt. En dat willen we niet. We zien data bij moeder en kind sterfte, dat die is aan het toenemen. We zien dat chronische ziekten ook veel voorkomt, hoge bloeddruk, diabetes, alle andere ziektes. We zien ook dat de screening van vrouwen voor baarmoederhalskanker, HIV-AIDS, de toename van HIV-AIDS, vrouwen en seksualiteit, reproductieve zorg. Dus al die zaken heel belangrijk voor die vrouw om ook dat mee te nemen, maar dat op de eerste plaats te zetten. En vandaar dat we ook thema hebben gekozen voor vrouwen en gezondheid, omdat dat heel belangrijk is. Die vrouw moet gezond zijn om deel te nemen en zijn bijdrage en de participatie. Het gaat om vrouwen en gezondheid voor Nampuji district Para, de organisatie Purple Movement. De vrouwen binnen de NDP die zijn in beweging en dat van Powakke. Op welke dag zal dat plaatsvinden? De activiteit zal plaatsvinden op vrijdag 8 maart. Ja. En wij zullen beginnen met de aerobaton en daarna opening van de mini-gezondheidsbeurs. Daaraan gekoppeld een sportdag van de verschillende sportverenigingen die dan een hele mooie dag van zullen maken. Wat moeten we hieruit halen, mevrouw Belasting? De vrouw van de NDP, de Purple Movement is in beweging. De Purple Movement is in beweging en ik ben heel blij dat Jennifer behoorlijk heeft uitgeweid over vrouwen en allerlei aspecten. En ik moet me wel haasten om te zeggen, Purple Movement is wel een manvriendelijke organisatie, want we gaan inderdaad samen een heleboel dingen en de sponsoren, dat zijn voornamelijk onze sterke mannen in de partij die ons gaan ondersteunen met dit alles. Dus wij gaan hand in hand en mevrouw Vreedzaam heeft aangehaald, we moeten inderdaad de gezondheidsaspecten, want u moet nagaan dat per 8 maart ook het veldwerk van de NDP begint. We moeten niet alleen maar praten erover, maar we moeten fysiek echt ook op het veld zijn en we moeten sterk zijn, want er zijn wat uitdagingen. We mogen bepaalde dingen niet onderschatten die allemaal geroepen worden in de media. Maar ik kan u ervan verzekeren dat de NDP vrouwen samen met de jongeren, samen met onze sterke mannen, een geweldige job gaan doen en het veld ingaan, want we gaan natuurlijk voor verkiezingsoverwinning. Ja. De verkiezingsstrijd is al begonnen. Helemaal, we zijn altijd alert. Ja. We zijn altijd, de vrouwen van de NDP zijn altijd alert. De vrouwen van de NDP zijn alert. We houden van de partij, we houden van de revolutie, we houden van onze leider. En we gaan ervoor. Ja. Wij weten dat wat in bijna 40 jaar is opgebouwd, wij niet zomaar uit handen geven. En vandaar dat wij elke move volgen, maar dat wij ook die move moeten maken in het veld om onze mensen weer bij elkaar te krijgen. En noas manom koruno. Ja, deze vraag kan beide stellen vandaag. Is het goed, een voorgoede vrouw voor de vrouwen richting de verkiezingen voor de NDP? Ja, het is al bewezen in die 40 jaren dat het voorgoedersrol van de vrouw vanaf het begin aanwezig is geweest. Dus het is een continuïteit. Ja. De vrouw te versterken, zodat ze inderdaad die voorvoedersrol kan overnemen. Dat is een hele belangrijke aspect binnen onze NDP-beweging. Onderschat dat niet. Ja. Wij zijn de kracht ook achter alles. En wij gaan door en wij krijgen de ondersteuning.
En dat is heel belangrijk, dat u die ondersteuning krijgt. Het is geen overschatting van de vrouw binnen de NDP. Geen overschatting. Of wel van nou is de juiste plek die de vrouw is toebedeeld. De vrouw heeft een geweldige plek binnen de NDP. Als we maar kijken naar de RR-structuren, de DR-structuren en ook DNA-structuren, dan heeft de NDP-vrouw een plek. Maar wij gaan voor Desi Delano Boutersen natuurlijk, maar een post als vicepresident, een vrouwelijke vicepresident, zou absoluut niet gek zijn. U weet dat de NDP gewend is historie te maken, dus we laten het hierbij. We gaan alvast ons veldwerk doen en ons inzetten voor land en volk. Dus ik ga zo ervan uit dat in de kringen van de NDP Tori Takki en dat er dus misschien een mogelijkheid is dat we dus de eerste vrouwelijke vicepresident hebben in ons land. En dat dus na 2020. We bedanken jullie beiden en we kijken dus uit naar de verrichtingen en alles wat er dan zal gebeuren rond de Dag van de Vrouw, de Internationale Dag van de Vrouw. Dat met name door de NDP en dan weer door de organisatie Purple Movement heel groot in Suriname wordt gevierd. Helemaal. Ik bedank jullie beiden. Dank je wel. Ja.